Leg hem er maar op. Hey, we gaan een hele gave maken, let op. Die gaan we daar zo verbinden. Dat is gewoon architectonisch. Kijk nou. Kijk nou. Wow, zo. Nog een blokje. Oh, pas op. Oeh. Dat gaat net goed. Geef maar aan papa, Sophie. Kom maar mee, kom maar mee. We gaan hem daar verbinden. Sofietje. Fietje. Kom maar papa. Ja. Oh, die komt er nog op. Let op, die gaan we mooi maken. Let op. We gaan hem stevig maken en dan gaan we hem zo verbinden. Wow. Kunstig of niet? Mooi ontwerp. Kijk nou hier jongens. Wow. Oh. Pas op. Hey. Gaaf of niet? Ja, Sophie. Mooi. Kijk nou. Oh, wacht. Oh, stop. We gaan nog even anders doen. Moeten we nog even een beetje even opnieuw. Anders wordt hij niet stevig. Kijk, hier zit de. Kijk, daar is Oh, daar gaan we weer! Sophie, wat doe je nou?